Klik op International Transfer. Voer het bedrag in en klik op Doorgaan. Valutaanwijzingen omvatten euro, EUR en Amerikaanse dollar, USD. KYC-verificatie inclusief identificatiedocumenten, gezichtsauthenticatie, enzovoort. Als u een SumSupID heeft, kunt u direct het e-mailadres van uw SumSupID invoeren voor snelle verificatie. Na de verificatie, meld u aan bij uw KYC-gemelde eurorekening of USD-rekening met dezelfde naam en schrijf de fondsen over naar de op de pagina weergegeven bankrekeninggegevens. Na het voltooien van de overschrijving, upload een screenshot van het overschrijvingsbonnetje. Nadat ons bedrijf ontvangst van uw overschrijving heeft bevestigd, worden de crypto's die u hebt gekocht automatisch opgeladen op uw fondsenrekening.